Een regenachtige donderdagmiddag. We zijn bij Hotspot op de Kloosterplaats. Anneke Post, er gaat vanmiddag iets heel bijzonders gebeuren. Wat? Ja, Jan-Willem, iets heel leuks waar we al jaren eigenlijk mee bezig zijn. Wij is dus de partner van Rudolf Fietske en ik. Om een plaatje als gedenkteken neer te hangen. Wie is Rudolf Fietske? Rudolf Fietske was een hele bekende balletleraar. Hij had hier heel veel leerlingen. Alle dames uit Schiedam hebben hier wel eens gedanst. En de kinderen en ook veel jongens. En ja, hij ging met cruiseboten mee. Hij trad veel op in het buitenland. En dan maakten wij wel eens een grapje. Hij was bekender in het buitenland dan in Schiedam. Waarom dan vanmiddag deze plaquette? Omdat dit de oude balletschool van Rudolf was. En nu is het dus Hotspot Hutspot. Maar alle spulletjes van Rudolf. Denk je hier nog dat je ademt Rudolf nog in hier? Wat was nou het bijzondere aan die Rudolf Fietske? Een hele vrolijke man. En heel veel gevoel voor ritme en muziek. Hij was een hele goede choreograaf. Alle dansen, ja, het was gewoon geweldig. In het buitenland was hij nog veel bekender volgens jou? Ja, hij trad op een Rio de Janeiro. Dat is niet naast de deur. En hier in Schiedam, hij kreeg geen voeten aan de grond. Wij dansten hier, het dak was lek, werd niks aan gedaan. Wij zaten hier met Emmers en dan moesten we om de Emmers heen dansen. Fred, voormalig vriend van Rudolf. Hoe zou jij hem willen omschrijven, Fred? Ja, als de dansgoeroe van Nederland. Maar Fred, Rudolf was een man van de voorgrond en jij op de achtergrond. Hoe werkte dat samen? Helemaal perfect. Wat was jouw taak in deze? Ik was de duizendpoot in het geheel. Alles regelen en de club bij elkaar houden. En vooral rust bewaren? En rust, dat is het belangrijkste was het natuurlijk. Want als je met vrouwen werkt, dan is het een en al onrust. Maar dat is altijd goed gegaan. Nou wordt natuurlijk gezegd, nou, Rudolf was bekend in Schiedam. Maar jullie zijn over de hele wereld gegaan. Wat was dat voor ervaring, Fred? Dat was grandioos. Het was heel zwaar. Maar we genoten er allebei van. Wat vond jij de leukste ervaringen in het buitenland die je hebt opgedaan met Rudolf? De casino's in Portugal, daar hebben we ongeveer in zijn totaliteit met tussenstops, hebben we daar zeg maar 1,5 jaar gewerkt. En toen heel veel cruises gemaakt. En dan moet je weer terug naar Schiedam. Was dat een grote overstap? Nee, eigenlijk niet. We genoten daar, maar hier genoten we ook. Ja, dat zat er gewoon. Je doet het of je doet het niet.